Goeiedag en leuk dat ze kijkt weer naar een nieuwe felicitatieservice. Het is alweer een ganse tijd geleden, dus ik zal me even opnieuw voorstellen. Ik ben Batterhof van de felicitatieservice van Batterhof. We gaan weer op weg. Jawel, het is een tijd geleden, maar we zijn weer begonnen. We gaan meteen ergens naartoe wel ieder geweest zijn, namelijk een jaar geleden. Toen waren we in Kedierenkier bij Mark. Die is ieder jaar weer jarig. Onnormaal, maar wel gezellig. Ik ga er nu meteen naartoe. Nu meteen. We zijn ondertussen aangekomen in het schöne Kedierenkier. Op de plaats waar ik een jaar geleden was. Ik ben weer erg benieuwd. Nee! Ja, en alles goed, jong. Serieus alweer? Ja, als ze wel, dan kan ik even een liedje voor die kant spelen. Blijven wij? Of zal ik naar binnen komen? Kom in. Entree. Bonjour! Bonjour. Hey! Ah, kijk eens wie gezellig het hier. Goedenavond. Lang zal je leven, lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria. Hier voor de piep! Hier voor de piep! Dan in de tuin, hè? Dat is niet ganz scherp. Zeg het maar. Wat nog eens scherp. Wat is nu anders als vorig jaar in dit levensjaar? Nou, vorig jaar Max kampioen. Ja. En dit jaar moeten we nog beginnen. Nou, Wat hoopt ze anders te doen als vorig jaar? niks. Niks. Nee. Zoals alles hetzelfde doen. Ja, ik blijf wie ik ben en ik verander niet. Want die is helemaal perfect. Ik wil niet zeggen perfect, want ja, dat is niet leuk voor andere lui natuurlijk, hè, maar ja, dat kunnen we toch niet. Wat zou zich tegen de lui willen zeggen die twijfelen aan mij ook te boeken voor dit concept? Twijfelen, hè? Ja. Ik zou niet weten wat de lui moeten twijfelen voor dich te boeken. Maar even serieus, even zonder Je grapje. weet gar niet wat ze missen. Ik kom niet kort erbij, hè? Mijn kameraad Batterhof. Ja, dat is geen betere. Je moet allemaal de mensen hier zo, hè? Deze mensen hier zo. Allemaal boeken. Want ja, dat heeft gewoon een Bahnhof. En die teksten van die liedjes, die zijn nu... Ja, wij verzinnen dat nu. Dat is gewoon schitterend. Boek de mens en je hebt een door van het leven. Ik heb hem inmiddels al 2 jaar. Volgend jaar zit er weer hier zo. Ben ik zeker. Zit sticht nu te kijken en heb zich gezegd. Dat is gezegd van, nou, ik hoor niet de hele dag. En ik wil Batterhof ook in mijn brak hebben. Laat het me weten, schik me een briefje, ik heb het helemaal gehoord. Allee. Samen met de poeptuut. Samen met de poeptuut. Dikke poen.